De kostuums zijn mooi, alle ideeën, de regie is goed. Het is echt voor mij een 10+. Goedemiddag, hartelijk welkom bij de première van Josephine B. Fenomenaal. Zoals zij zingt en acteert en beweegt. Geweldige Franse accent, ze is bloedmooi, ze kan fantastisch acteren, geweldig zingen. Ik vind het heel leuk, ik leer echt veel over Josephine deze middag. Prachtig, heel mooi. Ik vond het echt allesomvattend. Het was entertainment, maar er zat ook echt een goed en mooi serieus verhaal in. Mindblown, het is fantastisch, iedereen moet dit zien. Het is echt geweldig, ik vind het echt geweldig. Ik ben echt van mijn sokken geblazen. Wat een kwaliteit dit. Het is zo goed gedaan, op alle fronten, op alle lagen. Sanne is echt zo geweldig, want er staat gewoon een vakvrouw een prachtig verhaal te vertellen. Het is een hele mooie voorstelling. Het is heel mooi van muziek, ontroerend zelfs. Ik vind het echt aanbevelen, ik kan het helemaal aanbevelen. Alle credits naar Shanna natuurlijk, maar er staat een mannenensemble, die wil ik meenemen. Dat geeft zoveel energie en zoveel warmte aan deze voorstelling. Ik vond het prachtig.